Ik ga 3 jaar geleden ben ik geopereerd aan een nekhernia. Daar is dus de tussenwervelskief uithalen. En daar gaan ze een titaniumplaatje inzetten. Deze tafel, dit setje, want het wordt echt een jaren 80 kroegje. Nou, maar deze 2 hampels in die oud, ja? Nou, let eens even zien, jongens. Let eens zien, elk kantje. Goedemorgen, een eierij, een eiervlog. Ik ga er al een hele maand op zitten. Ik ben al even de hut in geweest, mijn boutje. En ik ga al wat theaterklien, toneelklien bij elkaar vonden. Er is een heel klein team en een heel onklein team. Maar ik zal ook nog wat dingetjes lezen, dus die neem ik ook even mee. We verzamelen alles op 1 punt. Dus dat ga ik even bedijnen hoor. Nog wat dingetjes besteld van toneel online. En dan zal ik vanmiddag met Zaken Thomas en Rolf Jan naar de kapper. Zaken moest al, maar Rolf Jan wil graduatie. Ik zei, dat kan wel, maar dan maakt het even mij. En toen zei ze me van, nou, als er nog een plakje is, dan mij hier ik wel even knipt. Dus dat kon wel. Ik ga even bellen en er weer nog op plak. Dus dan die 2 baasjes even weer strak in het hier. Ik ga nog 3 heerlijke man vol mij was wat ik opvouwen mij. Yes. Het hoes met even wat op een oren lezen, wat prularia. En oh ja, ik kreeg nog een herinnering voorbij op Facebook. En dat zie ik even chillen aan je. Ik ga 3 jaar geleden ben ik geopereerd aan een nekhernia. Ik ga een heel soort pine daar van horen en onhoorn. Maar ik zeg nou een foto van die operaties is. Maar, en ik wil die even mee delen, dat je weet van hoe dat precies zit. Als goed, just hier een littekentje. Ze bij voor de Elwest en hebben ze een tussenwervelskief eruit halen. En er is een titaniumplaatje inkaam. En daarvan heb ik een beeldje. Dus dat is dit. En dan kun je echt dat witte dingetje zien van, nou ja, daar is dus de tussenwervelskief uithalen. En daar gaan ze een titaniumplaatje inzetten. Dat is dus nou, ja, 3 jaar geleden dat ik opereren ben, maar ik kijk echt wel een jelje ermee om mij een heel soort pine. En op een gegeven moment kook ik net mijn werkje en mijn rechter Jerm voel uit. Het is Jerm, maar die mooie tattoos, die voel uit. Op een gegeven moment werd het echt zo slim dat ik gewoon niks meer met rioks koer. En dat er echt zijn worden van, nou moest echt mij spoed opereren worden. Want de kans weer heel groot dat die functie net weer waarom komen zoeken. Gelukkig, met heel volle therapieën is uiteindelijk de hand best zo goed als. Ik ga opnieuw scrollen leren, maar alles opnieuw. Het is weer echt verschrikkelijk. Ik ga volgens mij 2-3 maanden mijn nek krijgen omdat ik zo'n soort pine hier. Maar die Jerm, hij is op zich nou goed. Het is alleen nog wel zo dat, zeg maar, het is nog doof. Krijgt of sleept 10 hand, zeg maar. Dus dit hele gedeelte, daar had ik geen gevoel in. Ik ken het wel broeken. Maar ding verspakken doe ik altijd even de pinker onder de ik zou vooral als het een glas met drinken is. En ik ben al net zo handig, maar dan, ja, omdat de kracht is er wel uit. Deze 2 is, nou, het is wat. Ja, ik krijg er vast een sliepende hand, zeg maar. Dus dan wist net was dorst. Maar ik mij in mijn handjes kniepen dat ik hem überhaupt weer broeken kan. Want in het ziekenhuis, de dag van de operatie zijn, zeg ik van, nou mevrouw, we weten net dat die hand ooit wel weer broeken kiest, die Jerm. Dus dat wie wel heel erg schrikken. Het had wel een heel skof door, maar nou ja, ik zat je hem echt wel zeggen in de dagelijkse vlog. In principe valt het net op en ken ik het meeste wel. Ik heb weer gitaar spelen, ik heb mijn been weer verzwaren, dus ik ga echt geluk gewoon. Maar vooral de pine en ik koop op een gegeven moment, die Jerm uitvalt, dus is ons volle medicatie, zaken weer toen een mandje van 2. Daar kun je dan net meer op passen. Nou, als toen net meer op die eigen beentjes passen, is dat. Ja, dat doet wel wat mij meisje. Dat is echt, ja, daar heb ik zelf nog altijd wel moeite mee. Vooral het stukje dat ik net op zaken pas. Dat ik hier thuis wat op een bank recht op, zo moest ik dan zitten. En dan hiek zo'n nekkraag om en dat weer het. En door die medicatie leefde ik in zo'n soort van bubbel. Doe juist wel vragen wat, maar het komt net binnen. Dus ja, ik wil eigenlijk wel eens keer om eens even bij zaken te hebben van, hey, zaken, hoe wist er nog wat van? En ja, in mijn belevingen had het wel in die zin wat die en dat stukje vertrouwen had ik echt weer waarom winnen. Maar ik merk dat het nou stadig onder wel weer is. Maar in het begin, hij vertrouwde net volledig meer op mij. Omdat, ja, ik wie er even net en mijn koe even net helpen. Dus ik heb wel echt een aantal jaren merken dat hij heel erg naar elke
taluts qua vertrouwen, zeg maar. Maar ik heb wel het idee, is het laatste hier... ja, wel we hebben rond, gelukkig. Maar het is heel begrijpelijk natuurlijk. Een band van 2 die zie ik het geborgen hier. Je die hem beschermt. En op dat stuit kon ik dat helaas net doen. En gelukkig had ik een gouden mandje van jou. En die ik alles. En mijn mem had een soort oppast. Dus wat dat dan belangrijk had het jonkje is geen te kwaad erin kwam. Maar ja, je wil als mem zijn, dan wil je dat zelf doen. Dus... ik merk wel dat ik nou heel oors mijn ding omga. Ik geniet van alle liedse dingetjes. Werd je oors niet in bij stilstaan, maar je stiert gewoon heel oors in het leven. En dat is gewoon... Dat had zijn voor en zijn naast. Maar ik kan wel zeggen dat ik super beter uitkwam met volle relaxter en gauw tevreden. En ja... Dat je echt weet van wat doet pijn mij mee en wat doet als je er even net echt volledig bent, wat doet dat mij mee? Dan kun je echt wat beter vinden in dat orenmeesjes wat haar. Dus ja, wat dat betreft ben ik er net minder op win. En zoals ik zei, ik maak van geluksprekken Kimmy Jerm bij Broek, dus dat is top. Nou ja. Ga je nog vragen over een nekhernia of gaan we zelf met een meidje horen? Of, nou, laat het me weten. Ik ben in principe ervaringsdeskundige. Dus ja, ik ben heel nieuwsgierig. Ga je hem een keer zo'n periode horen dat we net op je bandjes passen kon. En nou ja, wat voor invloed hier dat op je band en op je... Is dat ik zeg van bij mij is nou dat vertrouwen we waarom, maar dat het echt wel een skoftje even voort was. Dus ga je nog vragen over hoe het in die periode wie of hoe en wat er al je bad is, laat het me weten. Nou, ik hier maar beloofd dat ik je hem even chill laat zoeken wat ik en mijn team, het team van de onklein van decor en attributen en kleren en smink en zo, wat hij al bij elkaar zocht had. Het is nog lang niet compleet, ja, maar even een lied inzichtje van wat we al wel hadden. Dit is de tafel, dit setje, want het wordt echt een hier 80 kroegje. Dus een tafelsetje, kastje, televisie. Je lezen wat setjes al, wat bij elkaar hebt voor een persoon. En nou ja, dan gaan we nog even zien wat is mooi. Meijer, tasje, briltje. Werk, een broek, een schoen, helm. Mooie gele rijlezen. Nou, nog een bak met wat broeken en sjaaltjes. Gebitjes. Hele mooie roze spjaaltjes. Nou ja, als je samen zinken, zag ik het vorige week wat uitwerken. Er werd alles echt opgesteerd. Van wat er komen mag, zeg maar. Dus nou, het eerste is er. Het is altijd zo'n leuk proces. En vooral als je het met zo'n groep doet. Els had er weer nog die, vooral na zo'n lange periode dat je niks die in haar. Dus ja, je merkt het dan wel. Ik ben er echt enthousiast van. Het is echt super leuk om te doen. En alleen de detailering zal, daar geniet ik van. En dan het repeteren is mooi. En dan, nou ja, maar als kerst op de taart, hoe noemen ze dat? Als kerst op de taart, de uitvieringen. En nou ja, laten we hopen dat er ook in kan. En zat ik zei, we gaan van het positieve uit dat we aansen. Het is boeten dat we aansen spelen maar je daar. En denk weer even vooruit. Hoi. Hoe weet je op school? Leuk. Ja? Gaan we nou wat nice leerd? Ja. Wat hast je geleerd, Rolf? Ja? Hoeveel keer en dan ja, dat ik kijk. Hoeveel keer? Ja, en dan moesten we boeten en ik zit 1 keer om Famke fiets. Ach, nee toch. We die gewoon maar rennen en dan hier wie hesten zo en dat weer en dan de auto's. Oh, zo. Daar zien we ik. Maar je hebt die ik een hestje eerst, maar we mochten niet ruilen. Wat leuk, dus je gaat over het verkeerding oefenen. Wat wil maaien en wat net maaien en hoe het je mast. Maar een rotonde naar die kant uit, naar Roos. Ja, die rotonde was altijd rechtsom. Ja. Ja. En altijd goed uitzien, naar links, rechts, links. Ja. Nou, we zien we allemaal bijna een stoer kapseltje kregen. Ja. Hey. Ja. Ja? En een kleur. Misschien heb ik nog een kleur erin. Was toen direct een kleur in, Rolf? Ja. Dan maar we dat aan. Koud. Koud, hè? Dus we krijgen wat voor kleur hakker had, hè? Ja. Nou, maar deze 2 hampels in jou, ja? Bij deze 2 hampeltjes in jou. Op een stoep wel, hè? Laat je hem hier nou eens, hoe ziet het er nou nog uit? Zo. Zo. Oh ja. Ja. Nou, ze waren even zien hoe het aanzien werd. A few moments later. Nou, laten we even zien. Doe eens even een rondje. Wauw, en doe even een rondje. Ben je er blij mee? Ja. En hij heeft nou hetzelfde figuurke, want toen had dit figuurke. En wat voor figuur?
Ja, hetzelfde figuurke. Dat is vet. Tweelijk. Nou, maar de hoestink. Met me nog even wat posters aanhalen. Ja, met me even nog posters aanhalen van het shitsvlog. Bij de omroep. En dan geven we daarna naar huis. Ja. Hey. Nou, we zijn bij Omroep Friesland. En wat halen we op, jongens? De posters. We halen even de posters op. Wat is er? Als je zo. Oh, kom er. Ja? Oké. Ze komen er daaruit, zeggen ze. Nou, wat sa? Wil ik even zo de posters zien? Nou, laten we even zien, jongens. Laten we zien. Elk kantje. En waar staan er al hier op? Boeken, heid en mem en Oh, dit is boeken, zaken en mem en heid en Ilde. En een bal en de camera. en ik. Ja, dan stond er echt weer op, hé. Zo, we zijn weer in Broeksterwoud. En nou ja, de eerste poster hing ik van Zijlsbuus die op de zaak. Dus daar komt de eerste te hingen. En ik zei dat er nog wat pakketjes binnen kan winnen. Dus ik denk nog wat spul voor het toneel. Dus die zal ik nog even niet pakken. Maar eerst zie ik de poster op hingen. Tadaa! Nou, even naar de boetenkant zien. Hoe dat lijkt. Dit is uw achterkant. Even zien. Toppie! Het pakketje. Nou is het wel wat, maar ik ga zoveel besteld, dus ik weet eigenlijk net meer wat daarbij komt. Ik wil een skierren. Hey boeken, wie doet er echt, jongen? Kom erbij. Oh ja. Nou, lightje maar alvast. Check dit. Dit is woordboeken, hè? Doe dat. Ja, dat zoek ik verschrikken. Nou ja, dit maakt het je veilig van een skierren. Wat zou dit nou weer zijn weer als we dat nou broeken? Ik hou je even lekker in spanning, want ik zei het net. Machtig. Nou jongens, ik zou zeggen, abonneer je, blauwtoon kom heeg en download het chill voor op die tablet als telefoon. Onder naar het shitvlog. Doei! Hallo? We hebben hier nog een vraag aan die. Ja? We hebben hier van de morgen op de vlog verteld hoe mem haar nek had. Ja, dat mem daar opereren weer. Maar mem vreeg haar, oh, wist u daar eigenlijk nog wat van? Dat mem dat hier? Ja. Ja? Wat wist er nog van? Nou, een deels zie je. Ja. En Toen wist nog een heel iets mandje. mijn voert net zo lekker veel. Nee, die mem zeer, hè? En mijn voert net zo leuk. Nee. En wist zelf ook nog hoe stoer het vondest? Nou, ik voel het eigenlijk echt niet leuk. Nee. Was zielig, hè? Ja. Dan wist u altijd wat vaker bij Beppe Klaasje, hè? Ja. En hij paste vaak op. Ja. Ja. En gelukkig gaat het nou weer goed met hem, hè? Ja, maar er zit echt niks meer. Nou, een heel iets streepje, hè? Zit je dus op? Kun je nog wat vinden? Een streepje. Ja. Het is opereren, dan kun je nog iets vinden. Dit was en dit. Dit was en dit. En die twee gatjes bedoel ik. Ja. Ja, die twee gatjes had men gekregen, want daar dienen ze dan een spuit in. Dan kon men, dat probeerden ze een beetje uit de nek heen. Ja, heel. Dit met twee spuitjes, dat hier voor de operatie. Want dan probeerden ze maar een soort middeltje om het te verdoven. Maar dat werkte net. Oh ja. En toen moest men uiteindelijk opereren. Want wat gebeurde er met haar haar? Wist dat ook nog? Die wilde lam. Ja, die werd lam, hè? Dus Kom hem helemaal niet meer broeken, hè? nee. En nou wel weg. Ja. En wat vies er nou van dat men de haar wel weer broeken kan? Leuk. Ja, dat is wel een gelok, hè? Ik heb weer kroep en zo. Kijk, een kroep. Kom eens even. Want je oorschoen met mijn linnen was ja. Maar hier gaan. En dan kun je hem met tillen en kroepen. Ja. Love you, pap. Love you. En ik ga een mooie stoel. Zaak had een coole stoel. Oh. Hey, jongens, abonneer je. Zit een blauwtoon kom heen. Via net te chillen te downloaden van de tablet als telefoon. Hey, ontje. Hoi. Ik zeg gewoon altijd hoi. Ja, top.